is hij. Ja. Lies? Hoi. Lies? Hey, sorry, ik wil hier graag nog even een goede vakantie thuis, ja? Oké. Ja, sorry, ik moest van de morgen nog even. Ik kon even de telefoon. Ja, ik heb hem hier blij, hè? Wat is van doel? Niks. Je strapt wat dingen, hè? Heet, niks. Nee, oké, sorry. Ik zou er nooit denken bij zo'n skreunhest en... Maar het komt helemaal goed. En na je weekend nog wat leuke dingen ook, oké? Ja? Ja. Nou, het beste dan. Ik geniet je van de vakantie, ja? Denise, komst? Ja. Is hij het? Wie? Hier drukken we, die jongen die kent het. Wat? Die leefde. Doeg. Doeg! Doei. Zeg, hè? Is it real or just something we think we know? Where are we going now? Where do we go? Binnen al het flessenwetter in de Ljouwte supermerken uitverkocht. Duizenden mensen vliegen naar de winkel. Doet er in één geen wetter meer uit de kraan kwam. 45.000 huishoudings in Ljouwte en de dwarmen daaromheen hier geen wetter. Op het oude huis de Tjerkhof staan alle heldkisten paraat. Maar die Ja, dat kennen wij. te komen. Maar verder binnen wij maar onschuldige baan, hè? Ongevaarlijk, ek. Oer een oeke wordt het wetter weer aansluiten. Nee, dat ken het jeder. Dat giet automatisch. Procedures, zij giet zoks, dat weet je al. Oh, trouwens. We jouwen net de garage dat het wetter skin is. Nee, ik bedoel dat het mogelijk vergiftigen wezen kan. Ja, dat weet ik ook net vanzelfs. Behalve als Joos Eersken... Oké, doeg. Hé. Dat is toch net zo, van het vergif? Tuurlijk net. Maar voordat we dat zeker weten, binnen ze alweer een mooi skoft ondergon. Kevin, het wordt maar en het wordt maar. Kan ik het helpen dat die rotzakken niks doggen? Als je hem zou etteren noemen, dan sla ik erop. Lieske. En? Wat? Oh, ja, niks nog. Oh, Matthäus. Heel lang hadden wij het net meer vol, denk ik. Maar hij nog net opjaan, hè? Ja, maar ja, zei dat ik net toch, hè? Ja, dan blazen we die hele rotzooi op. Dat kennen we net. Nou, we bedenken wel wat. We kunnen nog net opjaan. Kom op, Ja, Lieske, we halen hier dan nog niet bereikt. Ja, juist daarom. Oké. We zetten het terug. Maar hoop je dat het net lang weer wordt. Misschien is het in elk geval een goed idee om eerst even skin te maaien. Wat frisse lucht of zo? Mijn poppenleid of deodorant. En misschien ook wel wat om skin te maken. Oké. Is mij? Ja. Ja, lieve. Ik wacht je wel.